niet achter mag gaan. Hij slipt nummer 7e. Nummer 73. Nummer 69. Nummer 72. Laatste heer, nummer 68. En een groot applaus voor de overige heren. Dank jullie wel hier. Een applaus voor deze heren. Top 5. De 5e plaats. Het slip nummer 68. Eos Lederman. De 4e plaats. Nummer 70, Nicky Sauer. De 3e plaats. Nummer 69, Johan. De 2e plaats. Zet nummer 73. En onze winnaar van vandaag. Met het strakste broekje ooit gezien op de mensmuziekklasse. Slip nummer 72. Rami Esmani. Een applaus voor de heren in mensmuziek. En ook deze winnaar blijft in de muur voor de